Dames en heren, Fedaxio kon inderdaad geen beter, geen symbolischer plek uitkiezen om het einde van het grote mooie project 50 jaar in België ter gelegenheid van de 50ste verjaardag van de voor de wederopbouw van dit land zo cruciale, door de overheid georganiseerde migratie dan hier in het MAS. Immers, ook de fantastische tentoonstelling, en er werd al op gewezen, heilige plaatsen, heilige boeken, expo over Jodendom, Christendom en Islam, toont waarin we inderdaad van elkaar verschillen, maar vooral wat ons bindt. Ook historisch gezien is de symboliek van deze plek, van het eilandje, bijzonder groot. Het eilandje, de haven van Antwerpen, is al eeuwenlang de plek waar wetenschappers, kunstenaars, handelaars elkaar ontmoeten, van waar ook in de wereld. Het is onze poort op de wereld, ader van onze welvaart, maar het is ook de poort van de wereld tot Antwerpen. Dames en heren, u weet allicht dat Antwerpen niet zoveel heeft met infrastructurele, met materiële bruggen. Maar Antwerpen heeft wel heel veel met bruggen tussen mensen. Net als Fedaxio. Dankzij haar grensontkennende projecten spaart Fedaxio tijd, moeite, nog middelen om mensen bij elkaar te brengen. Om bruggen te bouwen tussen mensen, ongeacht achtergrond, religie, overtuiging, geslacht. Fedaxio doet dat steeds bijzonder constructief, door te focussen op talent. De kunst van het samenleven werd genoemd door de voorzitter. Belgium Got Talent, kleuren van België. Door te focussen op inzet, op engagement, op overtuiging en waarde. En dat waarderen wij bijzonder sterk. We zijn Fedaxio er bijzonder dankbaar voor. U bent onvervangbaar. Dankbaar ben ik Fedaxio ook voor de boeiende inleefreis. De inleefreis, een klein jaar geleden, naar Istanbul. Ik had het privilege om bijzonder interessante gesprekken te voeren met zoveel inspirerende mensen. Sindsdien volg ik de situatie in Turkije met bijzonder veel belangstelling, maar ook met zorg, ook met bezorgdheid. Maar terug naar Antwerpen. Is Antwerpen een stad, een regio die wel voluit alle troeven van haar internationale roeping uitspeelt? Waarderen we, zonder blind te zijn voor samenlevingsuitdagingen, alle talenten, ongeacht achtergrond? Ik herhaal het zo vaak. Hoeveel sterker zou Antwerpen, zou deze regio, zou Vlaanderen, zou België niet zijn, mochten we met heel veel vertrouwen alle kennis en kunde die hier aanwezig is bij de mensen uit maar liefst 180 nationaliteiten beter dan vandaag nog aanboren. Hoeveel sterker zouden we zijn? We ontspannen verdorie de hele wereld als we met al die kennis aan talen, aan inzichten, aan rijkdom, als we daar echt nog meer dan ooit voluit mee aan de slag gaan. Gelukkig zijn er heel wat mensen die het goede voorbeeld geven en velen van u zijn hier ook aanwezig. Maar er zijn er zoveel en het zou niet correct zijn om namen te noemen. Ik heb er enkel opgeschreven, maar ik zal het nadenken. Iedereen heeft tal van voorbeelden in zijn hoofd en we zijn die mensen zo dankbaar. Zij vervullen een onschatbare waarde, zij hebben een enorm belangrijk betekenis als rolmodel. Maar ik ben er zeker van dat nog zoveel meer die weg kunnen inslaan en die rol kunnen opnemen. En dat is wat Fedaxio doet, aandacht hebben voor al dat talent. En uiteraard zijn we niet blind voor de uitdagingen. En daarom heb ik één warme oproep, vanuit een heel groot vertrouwen, vanuit een diepe, doorleefde hoop. Samen zullen en moeten we toekomst maken. Dat wens ik u allen. En laat die hoop niet aan diggelen geschoten worden door gekke individuen die weerzinwekkende daden plegen, die op een gruwelijke manier de vrijheid van mening en meningsuiting trachten de kop in te drukken. Dus ik wens u een heel goede gezondheid, veel passie, veel zelfvertrouwen, veel hoop voor 2015. I die lekker.